Hey, heb jij al onze filmpjes al gezien? 2 weken geleden onze penningmeester, vorige week een van onze scheidsrechters. En vandaag, was misschien iets moeilijker te raden, gaan we naar iemand van de sponsorcommissie toe. Ga je mee? Ik ben Yvette Meulensteen, ik kom uit Beek en Donk. Mijn grootste hobby is het handballen. En ja, natuurlijk doe je dan nog leuke dingen, op stap gaan, shoppen met vriendinnen. Lezen vind ik leuk. En ja, mijn werk is, ik werk bij Omroep Brabant op de reclameafdeling. Klinkt leuk. Ja, klinkt leuk. En dan vooral de online reclame, moet ik erbij Online zeggen. reclame op de website. Ja, de websites, op de website, op de apps en op de mobiele website. Nou, ik ben hier vandaag bij jou niet omdat je dit bent van Zwift, maar ook omdat je nog andere dingen doet voor de vereniging. Leg eens uit wat je dan doet voor Zwift. Ja, binnen Zwift zit ik in de sponsorcommissie. De sponsorcommissie is eigenlijk een groep personen. We zijn met z'n vieren die ja, zorgen dat alle teams, in ieder geval dat proberen we, dat die tenues hebben, shirts, broekjes dus, tassen en trainingsjacks ook wel nodig. En ja, dat er een bedrijf is die dat sponsort, zodat we dat hun kunnen sponsoren in of kunnen sporten in die kleren. En wat is jouw functie dan echt binnen die commissie? Ja, specifiek heb ik niet echt een functie. Ik ben er wel meer bij gekomen, meer voor de kennis en hoe we de sponsoring, de pakketten zeg maar in kunnen richten. Ja, wat ik verder ook mee organiseer is de presentatiedag. Vorig jaar hebben we een sportgala gehad. En ja, je gaat natuurlijk ook mee naar gesprekken met sponsoren en ja, zorgen dat die tevreden zijn. Kijken wat we daar verder uit kunnen halen en ja, die dingen. Je zei dat je dus meer voor de kennis in die groep bent gekomen. Is dat omdat je dus ook werkt in die reclamebusiness? Ten tijde van dat ik bij de sponsorcommissie ben gekomen, deed ik ook mijn afstudeeronderzoek op het HBO communicatie over sponsoring. Dat was wel vanuit het bedrijf gericht, maar ja, ik wist wel heel veel over sponsoring. En vandaar dat ik er toen ook bijgevraagd ben. En je bent dus gevraagd door iemand die al lid was van de sponsorcommissie. Ja, klopt. En als ze je niet gevraagd hadden, was je dan ook bij die groep gegaan? Dan was ik uiteindelijk denk ik wel iets gaan doen op het gebied van sponsoring, communicatie, PR, die dingen in ieder Maar ook geval. voor Zwift dan? Dan ook voor Zwift. Ook voor Zwift. Ja, voordat ik bij Zwift kwam, heb ik dat ook altijd bij mijn vereniging in ieder geval iets gedaan. Op dat gebied en sowieso omdat ik het leuk vind, maar ook ja, omdat ik vind dat als je de kennis hebt en je de vereniging zo verder kan helpen, dat het heel goed kan.